Dag, dames en heren. De dag begon op veel plaatsen mistig. Op sommige plaatsen was het zicht zelfs minder dan 50 meter. Dan spreken we over zeer dichte mist. Maar in de loop van de ochtend brak de zon prachtig door de mistlaag heen, brandde de mist en lage bewolking weg, en op steeds meer plaatsen klaarde het geleidelijk op. Alleen in het zuidoosten hebben we op dit moment nog met lage bewolking te maken. Vanuit de ruimte zien we het mistveld vanochtend vroeg prachtig liggen boven de zuidoostelijke helft van het land. En geleidelijk wordt die mist steeds verder aangevreten, zoals we dat ook wel noemen. Het lost steeds verder op. En alleen in delen van Gelderland, Brabant en Limburg hangt er op dit moment nog wat lage bewolking. Maar ook dat zal geleidelijk wel gaan oplossen. Dat betekent dat we vanmiddag een afwisseling hebben van zonnige periode en wolkenvelden. Misschien dat er in het binnenland nog een enkele bui kan vallen, maar op de meeste plaatsen lijkt het toch wel droog te blijven. En de middagtemperatuur loopt op naar een graad of 16. Komende nacht zijn er opklaringen, maar in het noorden neemt later in de nacht geleidelijk de kans op wat regen of een enkele bui toe. Elders lijkt het droog te blijven en op een beschutte plaats kan nog een enkele mistbank ontstaan. Het is een vrij zachte nacht met minima rond 10 graden. Morgen neemt vanuit het westen de kans op buien geleidelijk verder toe, vooral in de tweede helft van de middag en in de avond. En in het binnenland kan daarbij dan lokaal ook onweer voorkomen. De middagtemperatuur ligt opnieuw rond 16 graden en daarbij gaat het stevig waaien. In de kustgebieden een krachtige tot harde wind uit een zuidwestelijke richting, met tijdens buien ook kans op zware windstoten tot zo'n 90 km per uur. Ook zaterdag wordt een vrij onstuimige dag met veel wind en een aantal buien. De dagen daarna houdt het wisselvallige weer aan, maar het wordt wel geleidelijk rustiger met een langzaam afnemende wind, maar de temperaturen blijven wel duidelijk te laag voor de tijd van het jaar. Ik wens u nog een mooie dag.